He's a lovely player to watch. It's a joy to watch him play. And for a player of his age to take that level of responsibility is phenomenal. I think that in the next 12 to 18 months we'll be talking about him as the best midfield player in the world. Het grote geheim van Oranje is nu echt overal ontrafeld. Ook in Noord-Ierland zijn ze lyrisch over Frenkie de Jong. Ja, dat geheim was eigenlijk al ontrafeld na zijn debuut. Frankrijk uit. Dat was zijn eerste wedstrijd in de basis dan. Hij viel natuurlijk al in tegen Peru. Een symbolische aflossing van de wacht toen met Sneijder. Dat hij nog even daar 10 minuten mee samenspeelde. Maar uiteindelijk begon het uit tegen Frankrijk. Ja, na die wedstrijd zei Antoine Griezmann al dat het de beste speler was tegen wie hij ooit had gespeeld. Dus ja, als het al zo lang is, dan snap ik dat Noord-Ierland ook gaat proberen om de belangrijkste speler van het Nederlands Elftal. Want dat is hij, met nog een aantal. Maar heel veel begint en eindigt wel bij hem. Ja, dat ze die gaan proberen om hem voor de voeten te lopen. Zoals ze in Rotterdam toch een groot gedeelte van de wedstrijd uitstekend hebben gedaan. Maar we hebben ook gesproken over het feit, als het weer gebeurt, wat is de oplossing? Wat kunnen we doen? Andere mensen die vrijkomen, hoe moeten we dat bespelen? Daar hebben we veel aandacht deze week aan besteed. Ja, dan zie je toch dat hij zo goed en zo slim is dat hij altijd wel weer de ruimte weet te creëren. Komt ook doordat Nederland zelf wel iets anders ging voetballen, hè. Iets meer naar voren, opportunistischer. Ja, dan kreeg hij meer mogelijkheden, ja, en dan buit hij dat meteen uit. Dus ja, ik begrijp heel goed dat ze wel van alles gaan verzinnen. Maar ik denk niet dat het lukt om hem 90 minuten aan banden te leggen. In deze selectie is er niet een speler die vergelijkbaar met Frenkie is. Omdat Frenkie ook vanuit zijn positie heel veel vrijheid heeft. Ik vind Davy Prupper wel een jongen die aan de bal vanuit een teruggetrokken positie het spel kan verdelen. Komen er misschien voor Oranje alweer nieuwe geheime talenten aan? We zien hier Boadu en Stenks op het veld. Het opvallend was met Frenkie de Jong dat je wel kon inschatten dat als hij zou gaan spelen dat er iets in het elftal zou gaan veranderen. Hij is natuurlijk zo'n specifieke manier van spelen. Zo apart eigenlijk, wat je niet heel veel hebt gezien. Dat geldt voor deze spelers natuurlijk wat minder. En Koeman vertelde ook op de persconferentie dat ze zich geweldig aanpassen, ook in de groep. Ja, ik word blij als ik zie dat nieuwe spelers, jonge spelers, nog steeds een klein beetje schroom hebben als ze ergens bij komen, zeker bij het Nederlands Elftal. Maar dat ze zich ook geweldig aanpassen. Ze zijn goed opgevangen, ze hebben goed getraind ook, allebei gezongen. Dus ja. En ja, het zijn goede voetballers, dus ja, dan gaat het altijd een stuk makkelijker dan als het niet zo is. Vanwege het feit met wie ze trainen, is wel het allerhoogste niveau. Qua alles, qua fysiek, qua snelheid, handeling. Nou, dan zie je ook wel momenten dat ze daar nog wel eens ietsje tekort in komen. Maar beide hebben wel de mogelijkheden om daar naartoe te groeien. Nu gaat het erom hoe snel pas je aan. En grote, goede spelers, die passen zich heel snel aan. Dus we zullen het zien als een van de twee de kans krijgt op een debuut. Hoe het zich verder gaat ontwikkelen. Ja, en dan kan het snel. Het is onzeker of Wijnaldum en Memphis kunnen starten tegen Noord-Ierland. Wat gaat Koeman dan verzinnen? Hij heeft natuurlijk verschillende mogelijkheden, zeker voorin. En dat is natuurlijk ook wel een luxe, want dat was er voorheen niet. Dat je Memphis als spits, en dat was er dan wel zo'n beetje. Ja, nu heb je Luc de Jong, Wout Weghorst, die het goed doet bij Wolfsburg. De Jong gescoord nog met namens Sevilla. Je hebt Boadu, die zich aandient. En je hebt ook nog Babel, de mentor van deze groep, die op alle posities voorin kan spelen. En ook spits, heeft hij wel vaker gedaan, vindt hij leuk en hij zegt dat hij het ook kan. Dus Koeman heeft echt wat te kiezen. Maar als Memphis ook maar een beetje aangeeft dat hij kan spelen, dan zal hij het doen. Maar hoewel hij op de persconferentie ook wel zei dat hij natuurlijk wel rekening houdt met de tijd van het jaar, met wat er allemaal nog gespeeld moet worden. Nou, voor een speler die niet 100% is, ligt het ook vaak aan het type blessure. Dus daar zal ik een overweging in maken. En dan ga je misschien, als het een finale van een WK is of een EK, en het is einde seizoen, sta je er misschien ook ietsje anders in dan als het zoals het nu is. Dus het is langzaam een luxe positie geworden waarin het Nederlands Elftal verzeild of Koeman verzeild is geraakt. Hè. Dat kan je natuurlijk vooraf ook nooit voorspellen. Ik had het hem nog gevraagd toen hij begon. Dat was in maart 2018 Engeland, eerste wedstrijd. Dat was natuurlijk heel slecht. Als je nu kijkt, 1,5 jaar later zoiets. We zijn hier in Belfast met een gelijkspel. Is kwalificatie voor het EK afgedwongen voor Euro 2020. Het grote doel. Daar was het hem allemaal om te doen. Hè. Die Nations League is eigenlijk een hele mooie bonus geweest. Die de ontwikkeling van spelers alleen maar heeft versterkt. Maar het ging om dit. Ik wist dat er kwaliteit was. Ik wist dat het moment dat je voor een systeem kiest. Ja, en er komen spelers door met heel veel talent. En die ook heel bepalend zijn binnen het elftal. Ervaring bij spelers door het winnen van de Champions League. Ja,
Dat kun je allemaal niet van tevoren weten. Je noemt nou zelfs Tanks en Boadu, maar er komt nog een hele andere rit spelers aan. Dus het kan best zo zijn dat de EK-selectie volgend jaar, dat hij er heel anders uitziet dan deze groep. Koeman is wel een trainer die vasthoudt aan zijn spelers. Maar ik denk wel dat de ontwikkeling soms niet te stoppen is. En daar kun je als bondscoach je ogen ook niet voor sluiten. Klein grappig momentje nog op de persconferentie. Heel erg mompelend kwam het eruit bij Koeman. But if I use the wrong word maybe, and yes, then I can say feel sorry about that. De excuses aan de Noord-Ieren, want hij zou respectloos zijn geweest na afloop van de wedstrijd Nederland-Noord-Ierland in Rotterdam. Hij moest even uitleg geven. Nou, Van Dijk deed het al voor hem in keurig Engels. I think it's taken out of proportion. I think it's, I don't think the manager meant in those words what he thought, what his thoughts were, and that's all I can say. Obviously, the manager can say it by himself as well, but I think it's been taken out of proportion, like so many things have been in the media in recent times. Je kent Koeman, die heeft het hart op de tong. En in Engels is natuurlijk een taal, dan moet je altijd even nadenken 3 keer voordat je iets zegt. Dat is gewoon lastig. En ja, dat kwam er wat rottig uit, terwijl hij het zo helemaal niet bedoelde. Maar ja, die Noord-Ieren hier grijpen alles aan om deze wedstrijd onder stroom te zetten. Ja, dus dit paste perfect in het plaatje. En Koeman maakte het ook niet uit. Die zei ook good luck als dat het idee is of de intentie is. If they like to take it as extra motivation, good luck. En dat vond ik ook wel weer typerend. Het is toch, je ziet ook aan de persconferenties wel dat die sfeer ontspannen is. Hè. Scherp als het moet. Ook af en toe tijd voor een geintje. En ja, wat hij zelf zegt, heel de week de tijd gehad om naar deze wedstrijd toe te leven. En ja, gek genoeg is het relaxed, zoals hij het omschreef. De toestand, de gevoelstemperatuur bij zijn spelers. Dus moet je natuurlijk altijd morgen eventjes afwachten. Maar ja, het kan bijna niet meer fout met deze wedstrijd. En dan nog een aas in de mouw met Estland thuis. Dus vandaar dat hij zei relaxed. Maar het zegt ook wel weer wat dat het echt toe doet, wat de Nederlandse bondscoach ergens van vindt. Ja, maar je praat over Koeman, je had het net over Frenkie de Jong. Maar wat denk je als Koeman ergens binnenkomt in Europa of hier in Noord-Ierland? Ja, O'Neill, hun bondscoach, is een uitstekende trainer, die gaat nu naar Stoke. Maar het is toch niet van het kaliber Koeman. Ja, dat is voor heel veel mensen op de wereld of in Europa, de voetballiefhebbers, is dat nog steeds een hele grote naam. Dus als die wat zegt, heeft dat altijd een 4-dubbele lading dan als jij het zegt.